King of Glory, we thank you so much for another Sunday. Now we are going into your word. I pray that you will speak to us. Help me to pass across the undiluted word of God and open our ears to understand and our hearts to become so teachable and docile and receptive to your word, and help us to understand it. In Jesus' name I pray. Today I am starting what I titled Revisiting the 10 Commandments. Vandaag ga ik behandelen de herbezoek van de bevelen van God. De geboden van God, sorry. The 10 Commandments. De 10 geboden. This teaching might last through to February. Deze onderwijzing die kan misschien doorgaan zo tot februari. Because it's more than what we think. Want het is meer dan dat wij denken. And when we get to understand the 10 Commandments, en wanneer wij begrijpen, de 10 geboden gaan begrijpen, then we can understand our Christian lifestyle, or as believers who are giving grace. Dan kunnen wij ons christenleven begrijpen. Dus dat de genade die ons is gegeven. You cannot appreciate grace. Je kan genade niet appreciëren. Until you understand the efficacy, the power, the judgment of the commandments. Totdat je de oordeel en de kern kan begrijpen van de geboden. Paul was telling the Roman believers in chapter 7, I think verse 12, he says, the law is good. De wet is goed, dat zei Paulus. The law is holy. De wet is heilig. The law is righteous. De wet is rechtvaardig. There's nothing wrong with the law. Er is niks mis mee met de wet. But the law maar de wet cannot save anyone. Die kan niemand redden. The law de wet does not justify anyone. Die rechtvaardigt niemand. The law de wet does not sanctify anyone. Die heiligt niemand. Because, we have, many of us woke up. Velen van ons die zijn wakker geworden. And we just received grace. En we hebben gewoon die genade ontvangen. And that's what Paul says, shall we continue sinning until grace be abound? En dat zegt Paulus, zullen we blijven zondigen totdat genade weg is. What you receive very carelessly. Wat je heel zorgvuldig zal zien. Does not really mean that thing is very cheap. Betekent niet dat dat ding heel goedkoop is. But when you get it without struggling for it, you might misuse it, you might misappropriate it, you might look at it as nothing serious. Maar als je iets krijgt, zeg maar, dat het gratis is, dan kan je er naar kijken alsof het niks is, alsof het geen waarde heeft. For instance, bijvoorbeeld, Paul was writing to the church of Galatia. Paulus die was aan het schrijven bij de kerk van Galatië. He reminded them that the law is like a tutor. Hij heeft hun herinnerd dat de wet is als een docent. It's like a teacher. Is als een docent. And a teacher is preparing you for the real thing. En de docent die bereidt je voor de echte ding. And most students are not in love with their teachers or students. En vele studenten, or their tutors. En vele studenten die houden niet echt van hun docent. You feel that you don't even want to go to school. Je voelt zelf alsof je niet helemaal naar school wilt gaan. You don't even want that teacher to call you. Je wil niet eens dat die onderwijzer jou gaat bellen. Because the teacher, want die onderwijzer, is trying to remind you, die probeert jou te herinneren, that being a student, dat om een student te zijn, is quite different from the world that you are going to face. Wat jij gaat krijgen, zeg maar, in de wereld. You are going to face a CEO, a manager,
that could be very, very hard. Want die laat jou zien wat jij later gaat vinden in je werk en zo, zijn een manager of een directeur. If you're going to succeed, Als je die succes wilt hebben, you need to come down under my control. dan moet je onder mijn controle komen. I need to be a disciplinarian. Dan moet je iemand zijn die discipline heeft. I might not give you time. Ik geef je misschien geen tijd. I might not give you a chance for you to make any other thing, any program, but I need to work you hard. Ik geef je misschien geen kans om bepaalde programma's door te gaan, maar ik wil dat je hard werkt. If you're going to be a doctor, Als je een dokter wilt zijn, you need to pay attention. dan moet je die aandacht besteden. So the tutor will walk you so strenuously. Dus die onderwijzer die zal echt zo streng met jou door alles heen gaan. Because he knows that once you leave that door, Want hij weet dat eens dat jij door die deur heen you gaat, may kill people. dan kan je mensen zelfs vermoorden. That's why you take him 7 years Daarom neemt het je 7 jaar to teach you. om jou te onderwijzen. That's why when you go to flying school, Daarom als jij naar de school gaat voor piloot, you don't just go there and just every now and then all they are doing is to crack champagne and make you sing and dance. het is niet zomaar dat je daar gaat en dan hebben ze altijd die champagne en dan maken ze grapjes. You are not going to relax Je gaat niet rust hebben until you are able to understand how to fly. totdat jij begrijpt hoe je moet vliegen. Otherwise you kill people. Anders ga je mensen vermoorden. And when you kill people, En wanneer jij mensen vermoordt, you don't kill 10 people. dan is het niet alleen maar 10 mensen. You don't kill 100 people. Niet alleen maar 100 You mensen. may kill as much as 350 people. Het kan zeker zo'n 300, zo'n 350 mensen. And when you crash that thing, En wanneer die vliegtuig dus neerstort, you're going to destroy something more than 25 million. zeker zo'n 25 miljoen dollars zullen ze verliezen. Dus, when you come out from that tutorship or come out of that being a student, wanneer jij dus klaar bent met je studie, that's why you see them on the day of graduation. daarom zie je hun op die dag van diploma-uitreiking. They dress good. Ze zijn helemaal netjes aangekleed They are hard. en ze hebben die hoed op. And at the time they will throw it up. En op een moment dan gooien ze het naar boven. And everybody rejoices. En iedereen die is vreugdevol. And give high five. En ze geven een high five. What are they saying? Wat zeggen ze? We are now free. We zijn nu vrij. Now, Nu. the law was like that. De wet was zo. Kept us under bondage. Die heeft ons onder Not bondage as in bondage of Satan. niet die gebonden zijn zoals ze gebonden zijn van Satan. Not bondage as in bondage of a terrorist bonding us. Niet die gebonden zijn zoals bij een terrorist. But it's like if you fall, you are dead. Het is als je valt, dan ben je dood. If you compromise, you are going to hell. Als je die compromis doet, dan ga je naar de hel. So the Lord did not give us strength. Dus de wet die geeft ons die kracht niet. Thou shalt not commit adultery. U zult geen overspel plegen. There is no grace. Er is geen genade. There's nothing to help us to overcome it. Er is niks om ons te helpen om het te overkomen. We only overcome it because there is a consequence for adultery. Wij overkomen het alleen maar omdat er een consequentie is voor overspel. And the consequence is stoned to death. En die consequentie die wordt gestenigd tot dood. And you look at it. En je kijkt ernaar. You are afraid. Je bent bang. Because there is no strength. Want er is die kracht niet. The Bible says. De Bijbel zegt. That law and works came through Moses. Dat wetten en werken die zijn door Mozes gekomen. But truth and grace came through Jesus. Maar de waarheid en genade die is door Jezus gekomen. What does that mean? Wat betekent dat? The law kept us. De wet die hield ons. And we were afraid not to fall. En we zijn bang om niet te vallen. And somebody comes around. En iemand komt langs. He calls you out from that place. Hij roept je uit die plek. He says, the law says, you will love the Lord thy God. Hij zegt, de wet zegt, je zal van je Heer houden. I will give you strength.
Ik zal je die kracht geven. I will give you the heart. Ik zal je die hart geven. I will give you the love. Ik zal je die liefde geven. The Lord did not give the love. De wet die heeft die liefde niet gegeven. Was telling you to worship God and Him alone. Maar die vertelt jou om je God te aanbidden en Hij alleen. And the consequence is that if you go around it and flout that thing, you will be stoned to death and you will go to hell. En het punt is, als jij dat niet doet, dan word jij dan gestenigd tot dood. So somebody comes around. Dus iemand die komt langs. He says you don't need to struggle with that. Hij zei, je hoeft daar niet mee te strijden. Look at me. Kijk naar mij. The more you look at me, De meer je naar me kijkt, you have the grace. dan heb je die genade. You have the opportunity. Dan heb je die mogelijkheid. You have the enablement. Dan heb je die eigenschappen. To carry out that commandment. Om die geboden te doen volmaken. It's like a father. Het is als een vader. Talking to a child of 5 years. Die praat tegen een kind van 5 And jaar. say, carry this table. En die zegt van, hou die tafel vast. And this child En dit kind, looks at this table. die kijkt naar die tafel. And he looks at the face of the father. En die kijkt naar het gezicht van de vader. That tells him or her, Die hem vertelt, if you don't lift it up, als je dat niet op kan tillen, I will deal with you. dan zal ik echt met je And afrekenen. the child looks, En de kind die blijft one is kijken. afraid of the father Die is bang voor de vader. for the consequence of not lifting it up. Voor de consequentie dat hij het niet kan And he optillen. looks at the gigantic table. En die kijkt naar die hele grootte van die He tafel. sees the heaviness of the table. Hij ziet die zwaarte van die tafel. And he looks at the father. En die kijkt naar de vader. And said, how do I carry it? En die zei van, hoe moet ik het dan dragen? He said, you are stupid. Hij zei van, ja, je bent Go stom. under and put your head and lift it up. Ga daaronder en zet je hoofd en til het op. That child will feel so incapacitated. Dat kind die zal helemaal zich voelen alsof hij machteloos But voelen. if somebody comes around, Maar als iemand daar komt, comes to that child, die naar het kind komt, and comes before the father, en die komt voor de vader. and said, I will help him. En die zegt van, ik zal hem helpen. The man said, I don't care how you do. All I know is that somebody has to leave that in there. De man die zegt van, ja, ik maak me niet uit. Alles wat ik wil is dat je dit weghaalt hier. And the man comes, En de man die komt, and he gave that child en die helpt dat kind. a forklift. En die geeft dat kind zo'n grote vork. And the child puts those two teeth on the fork. En die zette dat van die heftruck, zeg maar, die vork. And he tells the boy, En die vertelt aan die jongen, just press here. alleen maar hier zo drukken. And the boy said, yes, En die jongen zegt, ja. press it. En die zegt, ja, And drukken. he goes up. En dan gaat het ding zo op. And the boy sees that thing lifts it up. En die jongen ziet van, oh, dat ding die gaat omhoog. He said, is it? En die zegt, oh, is dit And er? he Ja. tells him, put it down. En die zegt van, druk het The neer. child does like that. It goes down. En de jongen die doet zo en het gaat naar beneden. This was a boy who was shaking at the point, Dit was een jongen die op een gegeven moment aan het trillen who was. was afraid at the point. Die echt bang was op het moment. But now, Maar nu, he even wants to say, Papa, give me 10 of them. hij wil zelf zeggen, oh papa, geef me 10 van hun. For him now, it becomes a toy. Voor hun is het nou een spelletje For geworden. him now, he's happy. Hij is nou blij. He will say, Papa, if punishment is like this, give me every day. Hij zegt, papa, als straf zo is, geef het maar iedere dag. Because he will put it there. Want hij zet het daar. In fact, if the father says, put it there, Als de vader zegt, zet het daar. he will first go around with it because he's enjoying it. Hij zal eerst eventjes in de ronde gaan, want hij geniet ervan. And goes and puts it there. En hij gaat en hij zet het daar. Do you understand it now? Begrijpt u het nu? That's the way grace looks like. Dat is hoe genade eruit ziet. The thing that was about to kill us. Het ding die ons eigenlijk zou In doden. fact, In fact, before Jesus came, voor Jezus kwam, no one was justified. niemand was gerechtvaardigd. Sin was blown up. The ability to know, the ability to recognize sin came in when the law was exposed. De mogelijkheid om die zonde te herkennen, die kwam binnen toen de wet blootgesteld werd. I'm going to really make it because many of you don't understand the Old Testament. Velen van ons begrijpen het Oude Testament niet. Even the New Testament you don't even know. Zelfs het Nieuwe Testament kent u niet. I'm surprised that many of you can't even remember what is exactly what God wants you to have. That should have been in the tip of your finger. Het moet echt daar zijn bij je vinger, dat je moet weten wat God wil dat je weet. If you meet somebody outside,
Als je iemand mist van An buiten, unbeliever, and you are preaching and he said, okay, een ongelovige. what makes you to be a Christian? Okay, I hear about fruit. Give me fruit. And you are rattled. Where are we going? Als je dan tegen die ongelovige moet zeggen over de fruit van de Heilige Geest en je weet het niet, wat is het dan? And I mention this thing here almost every day. En ik heb het benoemd hier bijna elke dag. We need to understand the scripture, people. Wij moeten het woord begrijpen, mensen. We need to understand why we are Christians. Wij moeten begrijpen waarom wij christenen And zijn. until you understand the Old Testament, you cannot be able to give God the praise, Als je the honor, the clapping, the reward of going back to God and saying, I'm thanking you for Jesus. Als je die Oude Testament niet goed kan begrijpen, dan ben je niet in die mogelijkheid om Jezus echt te begrijpen en hem te danken. Until you understand Totdat je begrijpt that the Old Testament was not kidding. dat die Oude Testament was geen grapjes aan het maken. Punishment for, in fact, the Old Testament is, the commandment is 10. De geboden er zijn 10. 4 towards God. 4 naar God toe That's gericht. the first 4 I'm going to treat today if I have time. Dat is de eerste wat ik ga behandelen vandaag als ik de tijd heb. Because I've heard a lot of reading the Bible. I'm going to read the Bible, but let me give you common sense. Maar ik wil u gewoon de logica laten zien. Let me give you common teaching. Laat me u gewoon de logische wijze van de onderwijzing laten Maybe zien. that's how I need to approach many of you. Misschien dat is de manier hoe ik velen van jullie moet aanspreken. Because 4 of them is relationship between us and God. Want 4 van hun is de relatie tussen ons en God. 6 of the remaining 10 De 6 van de resterende 10 is the relationship between us and us. is de relatie tussen ons en ons. So then, the law, Dus de wet, de geboden. in fact, the Bible says, De Bijbel die zegt, for instance, this is a computer. dit is dus een computer, It's a laptop. dit is een laptop. And in this laptop, En in deze laptop, there are lots and lots of pictures of pornography. er zijn heel veel foto's, zeg maar, van pornografie. When you have a boy or a girl, a baby, in fact, Wanneer je, zeg maar, een baby hebt, that is just about 3 years. misschien 3 jaar oud, When this computer was here, wanneer deze computer hier was, I can assure you that this boy, that baby, may not have noticed that it's a computer. ik weet zeker dat die baby die heeft niet eens gezien dat dit een computer was. I'm telling you about the Lord. Say, the Lord came and sin was revived. That's what Paul was telling the Romans in chapter 5. De wet die kwam en toen werd zonde blootgesteld. That means from the time of Adam through to the time of Moses, the people, they were just doing what they were doing. De tijd van Adam tot de tijd van Mozes, dus de mensen die deden gewoon wat ze aan het doen waren. I could see that baby running around, even coming here and sitting down here, and not noticing that this thing is something having a lot of information. Ik kan het nog steeds voor me zien, dat zo'n baby, zeg maar, die komt hier in die tijd en die ziet de computer en die weet niet eens dat er zoveel informatie in zit. Maar, the day you tell that baby, maar op de dag dat je die baby vertelt, the day you touch this thing, de dag dat je dit gaat aanraken, you will answer to me. dan zal je naar mij moeten beantwoorden. You just blew up everything. Dan heb je het echt helemaal, nou heb je het gevaarlijk gemaakt. Before that time, that boy he didn't even know there is something. Voor die tijd weet hij niet eens dat er iets was daar. It is natural Het is natuurlijk for that boy to become curious. voor die jongen nou om nieuwsgierig te worden. And curiosity kills the cows. En nieuwsgierigheid is een uitdruk. The boy, now you have revived the curiosity of that boy. Formerly, he had no curiosity. He didn't even recognize there was a computer. Hij wist niet eens dat het een computer was. Maar nu dat je dat hebt gezegd, nou wakker je de nieuwsgierigheid in die jongen op. In fact, you could put gold or silver carelessly, and many people will not know. If you cover it, just drop it like dropping. People will pass, go around, kick it without knowing there is gold. It is when you carry that back like this, people will say, something is there. Als je kan goud of zilver, zeg maar, ergens zo gewoon gooien. En mensen die lopen daar langs, die kunnen het zelf schoppen. Maar als je dat ding gaat pakken en zo mee rondlopen, aha, nu worden ze nieuwsgierig. That's what sin did. Dat is wat zonde, de wet heeft gedaan. Sin was revived. Toen kwam sin, zeg maar, naar boven. Then began to say, okay,
there's something called adultery. We don't even know. So you can cross over the carpet. Toen zeiden ze van, oh, er is iets dat overspel genoemd wordt. Van, oh. Now, and the judgment was you are going to be dealt with. En de oordeel was, je wordt mee afgerekend. But somebody came. Maar iemand kwam. And the Bible said that truth En de Bijbel and zegt, grace came by Jesus. en de Bijbel die zegt dat de waarheid en genade die kwamen door Jezus. What is truth? Wat is waarheid? Truth is genuity. Truth is something that is opposite of false. De waarheid is iets dat tegenovergestelde is van valsheid, zeg maar, niet waarheid. Truth is light. De waarheid is licht. Maybe let me give you an example of how we can see truth and grace in Jesus. Laat me u een voorbeeld geven hoe je waarheid en genade in Jezus kunt zien. Sister, come here. Yes. There was a woman in John chapter 8. Many of us know the story. Er was een vrouw in Johannes hoofdstuk 8. Velen van ons weten het verhaal. She was caught in adultery, red-handed, on the act. Ze was echt in het spel, zeg maar, werd ze gepakt. In the Old Testament, in het Oude Testament, that was enough to stone her. Dat was genoeg om haar te stenigen. If there are 2 witnesses, 2 or 3 witnesses, they say, yes, she did it, yes, she did it. That is enough for everybody to pick up stone and stone her. Als er 2 of 3 getuigen waren om te zeggen, ja, zij heeft het gedaan, ja, zij heeft het gedaan, dat was genoeg om haar te stenigen. And Jesus was coming to fulfill the law. En Jezus die kwam om de wet te vervullen. And yet, en toch, grace and truth came from him. Genade en waarheid die kwamen van hem. Moses says she must die. Mozes zei, zij moet doodgaan. And yet there was nothing to revive her, to sanctify her heart, to be able to overcome adultery. En toch, er was niks daar om haar te heiligen, om haar op te wekken, om van die zonde af te komen. So they knew it. Dus ze wisten het. They brought her to Jesus. Zij brachten haar naar Jezus. And the Lord was writing on the ground. En de Heer die was aan het schrijven daar op de grond. We were never told what he was writing. Er was nooit verteld wat hij aan het schrijven was. Maybe he was writing another new law. Misschien schreef hij een andere nieuwe wet. That we cancel the one Moses did. Dat die zou cancelen wat Mozes zeg maar zei. Because you cannot break law because he came to fulfill it. Want je kan de wet niet verbreken, want hij kwam om het juist te vervullen. All you can do is to repeal that law. Alles wat je kan doen is het zeg maar om het te vervangen. Repeal and cancel it. Vervangen en dan cancelen. So we were told he was writing and writing and writing. Dus we werden verteld dat hij aan het schrijven en schrijven was. We didn't hear them. Maar wij hebben niks gehoord. Then they said, Master, what do you say? Moses said we should kill. What do you say? En dan zeiden we van Mozes zei dat we haar moeten stenigen. Maar wat zegt u? Now, he looked at them. Hij keek naar hen. He said, which of you here without a sin, let him be the first to cast the stone. Wie van jullie hier zonder een zonde, laat dat persoon dan de eerste zijn die dan die steen gaat gooien. The Bible says, de Bijbel zegt, from the highest to the least, they all decided to throw away their stone and walk away. Dat iedereen heeft besloten, zeg maar, om hun stenen weg te gooien. Now, look at the picture of truth and grace. Kijk nou naar het plaatje van waarheid en genade. Jesus had the right to condemn her. Jezus had het recht om haar te oordelen. Because he came to fulfill the law. Want hij kwam om die wet te vervullen. Jesus had the right to pick the stone and do the killing. Jezus die had het recht om die steen te pakken en haar te doden. But he asked her, where are your accusers? Maar hij vroeg haar, waar zijn al je beschuldenaars? He said, they are gone. Ze zei, ze zijn allemaal weg. And he says, neither do I condemn you. En ik zei, ik oordeel je ook niet. That word, neither do I condemn you. Dat woord van ik oordeel je ook niet. Is grace. Dat is genade. While we are yet sinners, Christ died for us. Toen wij nog zondaars waren, ging Jezus voor ons naar het kruis. What is grace? Grace is imputed unto you. Somebody who is condemned, you are set free and you are released. Iemand die beoordeeld wordt en jij zet die persoon vrij. Dat is genade. The law says she will die, but Christ says, neither do I condemn you.
De wet zegt, zij zal doodgaan. Maar de Heer die zegt, ik zal je ook niet oordelen. That is the grace. Dat is de genade. Now he looked at her. Nou keek hij naar haar. Go. Ga. And sin no more. Zondig niet meer. That is the truth. Dat is de waarheid. Give Jesus a round of applause. Geef Jezus een applaus. Halleluja. So grace did not cancel truth. Dus genade heeft de waarheid niet gecanceld. That's what many of us do now. Dat is wat velen van ons nu doen. And I'm going to deal with that in this church. En ik ga ermee afrekenen hier in deze kerk. Let's quickly open to the Word of God. Laten we gaan naar het woord van God. Titus chapter 2. Titus, hoofdstuk 2. Let's see what is grace and how to apply it correctly. Laten we gaan kijken wat is genade en hoe we dat moeten toepassen. Titus chapter 2 verse 11. Titus, hoofdstuk 2, vers 11. For the grace of God that bringeth salvation had appeared to all men. Want de zaligmakende genade van God is verschenen aan alle mensen. You see, the grace is totally, completely free. De genade is gewoon helemaal gratis. It means to all men. Het is voor iedereen. It doesn't matter what color. Het maakt niet uit welke kleur. It doesn't matter where you are. Het maakt niet uit waar je bent. It doesn't matter the religion you belong to. Het maakt niet uit de religie waar je toe behoort. When the Bible says all men, Wanneer de Bijbel zegt alle mensen, it's talking about the Buddhists. dan praat hij ook over de boeddhisten. It's talking about the Muslims. Praat hij ook over de moslims. It's talking about believers. Praat hij ook over de gelovigen. It's talking about every religious man. Het is over alle religieuze mensen. Every non-religious man. Ook de niet-religieuze mensen. It is something that whether you like it or not, it has been given to you. Het is iets wat, als je leuk vindt of niet, het is gegeven aan u. But there is something many of us don't see in that grace. Maar er is iets wat velen van ons niet zien in die genade. Because it looks cheap. Want het lijkt goedkoop. Because you wake up and you come to church and we tell you to pray, and you say after all, Jesus, forgive me, cleanse me, write my name in the book of life, and we tell you are not born again, and you begin to say, I didn't know, so I'm not born again. Ja, want je komt zo en dan mag je te bidden, oh Jezus, help mij, u bent mijn Heer en alles. En dan zeg je van, ja, nu ben je wederom geboren. En zeg je, oh, is dat alles? Because you got it cheap. Want je hebt het goedkoop gekregen. The next day, de volgende dag, you still go back to what you are doing. Dan ga je nog steeds doen wat je aan het doen bent. On Sunday you come back. En op zondag kom je terug. And we say to you again. En je zegt het weer. Repeat after me. Herhaal me. Oh Lord, forgive me. Oh Heere, vergeef mij. And you say, has he forgiven me? En je zegt van, heeft hij mij nou vergeven? And we, pastor, we say, oh yes. En wij, pastor, die zeggen, oh ja. So for this person, dus voor deze persoon, doesn't mean anything. Betekent het niks. Now, let's read verse 11 again. For the grace of God that bringeth salvation had appeared to all men, teaching us. Do you see the touching of the grace? Ziet u zeg maar de aanraking van genade? One of the things that follows grace is teaching. Iets dat genade volgt is lering. What is teaching? Wat is onderwijzing? Teaching is to build up. Onderwijzing is om op te bouwen. It is edification. It's to make you have knowledge. Het geeft jou begrip. It says, denying ungodliness and worldly lusts. En leert ons de goddeloosheid en de wereldse begeerten. Oh, I thought we are in the time of grace. Oh, ik dacht dat we in de tijd waren van genade. We can do whatever we want to do. We kunnen doen wat we willen doen. We can wear whatever we want to wear. Wij kunnen aandoen wat we willen aandoen. We can talk the way we can always want to talk. We kunnen praten zoals we kunnen praten. Don't judge me. Oordeel mij niet. That is Old Testament. Dat is Oude Testament. We are now free. Wij zijn nu vrij. You didn't read the scripture. Dan heb je het woord niet gelezen. You don't understand. Je begrijpt het niet. Let me put it this way. Laat me het zo stellen. The demand. Or the yardstick or the measurement. De eis. Exactly.
of grace or New Testament is even higher than the Old Testament. De eis van genade in het Nieuwe Testament is zelfs nog hoger dan de Oude That's Testament. why many people don't understand grace. Dat is waarom vele mensen de genade niet begrijpen. The Old Testament says that makes it easier for everybody. De Oude Testament die zeggen, die maakt het makkelijker voor iedereen. An eye for an eye. Een oog voor oog. A tooth for a tooth. Een tand voor een tand. That means if you slap me, boom. Dat betekent als je me slaat, boem. I will slap you, boom. Dan sla ik je terug, And boem. it will make you feel good. En het zal je goed laten voelen. That is the Old Testament. Dat is het Oude Testament. But Jesus said, but I say unto you, Maar Jezus zegt, maar ik zeg tot u, if they slap you on the right cheek, als ze je hier slaan aan de ene zijde, turn the other one. draai die andere kant That op. means 2 times they will slap you on the same hour. Dan is het 2 keer dat ze je slaan in dezelfde uur. Which one is simpler? Wat is simpeler? The first one. Ja, Right? sorry. The law says, or the Old Testament says, De Oude Testament die zegt, love those who love you, hou van degenen die van je houden. and hate those who hate you. En haat degenen die jou haten. You will feel good. Je zal je goed voelen. When your neighbor sees you and he didn't greet you and put his face like that, you will say, I will get her back. Als je buurman je zo kijkt en die loopt gewoon weg, en dan zeg je, je pakt haar terug. And you will do it the way you will do it. En je doet het de manier hoe je het wil doen. It will pain her so much. Het zal haar zoveel pijn doen. And the neighbor will say, why do you do this to me? En de buur zegt, waarom doe je dit nou tot You mij? say, pay back. Je zegt, ik betaal terug. You saw me yesterday, did you say good morning? Heb je me gisteren gegroet? But Jesus says, I say unto you, Maar Jezus zegt, ik zeg tot u. pray for those who despitefully use you. Can you pray for someone who is coming and cursing you? Bid voor degene die jou, zeg maar, vervloeken. Kan je dat doen? It's not making any. He comes in the morning and says, I curse you, I curse your father, I curse your mother, I curse your generation. You heard him. Die persoon die komt en zeggen van, ik vervloek jouw vader, jouw generatie, jouw alles. Je hebt het gehoord. And Jesus says, come here. En Jezus zegt, kom hier. Begin to pray blessing. Begin het zegen te Can you handle that? Kun je dat aan? Amen. I'm going to make the law very clear to you because we don't understand. That's why we take grace. God gave me this teaching. And listen, this teaching, by the time I finish it, we say, I didn't know this. I'm going to take 1 month or even more than that to teach you. Ik zal zeggen een maand of meer nemen om u dit te onderwijzen. God heeft me dit gegeven. Aan het einde zul u echt versteld van staan. Go and buy a new book. Ga een nieuwe notebook Something like this. een nieuwe notebook halen. Many of you write those things down, you don't go back to read them. En vele van jullie die schrijven die dingen ook nog op en je gaat niet terug. You will have a lot to write. Je zal heel veel hebben om te schrijven. The Holy Spirit is opening it for me already. De Heilige Geest die is het al aan het openen voor mij. Because that's why, like I keep telling you, Daarom zeg ik tegen u, if you don't go to school, als je niet naar school gaat, you don't know why you have been trained to get a job. je weet niet waarom je getraind bent om een baan te krijgen. And it never makes you happy to go to school. En je dacht er nooit It never aan. makes you happy to go to school. En je bent nooit blij om naar school te gaan. But because of the school, Maar vanwege de school, when you are driving your Lamborghini and driving your Mercedes-Benz, you are happy and you are driving and say, because of your school. want als je je mooiste auto rijdt, dan is het allemaal vanwege je school. So now, Dus, the grace which we have thrown away. de genade die wij dus weggegooid hebben. Look at what it says grace is. Kijk naar wat hij zegt wat genade is. Verse 12. Vers 12. Teaching us that denying ungodliness, it says, you must deny ungodliness and worldly lusts. Je moet begeerten verloochenen en de wereldse begeerten. We should live soberly. Everybody says soberly. Soberly. 2, righteously. Rechtvaardig. Do you hear that? Everybody say righteously. 3, godly. Godvruchtig. Let's go back again. Laten we weer teruggaan. Denying ungodliness. He said you need to deny ungodliness. Je moet begeerten verloochenen, goddeloosheid verloochenen. You are giving grace to reject, to refuse, to deny ungodliness. Bent genade is jou gegeven om die goddeloosheid weg te zetten, af te breken. What does that mean? Wat betekent dat?
You cannot say I am married when you are single. You cannot say I'm single and when you're married. Denying ungodliness. That is the practice of the people of the world. But it says denying ungodliness. Die zegt van verloochenen van goddeloosheid. Dus je kan niet zeggen, ik ben alleenstaande wanneer je getrouwd bent, of getrouwd wanneer je alleenstaande bent. What is ungodliness? Wat is goddeloosheid? You pick up something and you turn it to be your own. That's ungodliness. Je ziet iets op de grond, je pakt het en je doet alsof het jouw eigen is. Dat is goddeloosheid. Grace tells you. Genade die vertelt u. Take that thing to police station. Neem dat ding naar de politiestation. It does not matter what they do with it. Het maakt niet uit wat ze daarmee doen. You have done what you need to do. Jij hebt gedaan wat jij moest doen. They tell you what you brought in here is 5,000. Ze zeggen wat je hier hebt gebracht is 5,000. So when whoever owns it, whenever they come, this is what I got to keep it. And you walk away. That is godliness. En je zegt van ja, van wie het ook is, ik laat het hier. En dat is goddeloosheid. Want je loopt weg. Grace says denying ungodliness. Genade, die zegt, verloochenen van goddeloosheid. You don't go to your place of work. Je gaat niet naar je werkplaats. And you are receiving money that you did not work for. En je krijgt geld waarvoor je niet voor gewerkt hebt. Why am I not hearing speakers? Waarom hoor ik